Je kunt het toch niet helemaal loslaten, hè, dat duetten zingen af en toe. Nee, maar het is zo leuk om tweestemmig te zingen. Het blijft gewoon mooi. En je kan ergens zelf een tweede stem bij zetten. Kan ook, of een koor. Maar weet je, en met iemand een duet zingen die je aardig vindt, die goed kan zingen, die oog heeft voor zijn kleding, die goed is voor zijn fans. Weet je, dan deel je het met z'n tweeën. En dat is toch wel heel erg leuk, hoor. Ja, we zijn natuurlijk eigenlijk op de Bonnefoy de studio ingegaan voor iets anders. Voor een ander liedje. Van John zelf. Ik zou voor de gezelligheid erbij zijn. Ja, en toen is daar toch een draai aan gegeven. En doe eens een tweede stem, doe eens een eerste stem. En juist de kritische mensen die eerlijk durven te zijn, geen fans, hè, die vinden het mooi. Die zijn minst kritisch. Die werden stil en die vonden het prachtig. En die konden ook eerlijk zeggen wat ze ervan vonden. Kijk, dan heb je je eigen mening wel. Ja. Hè, maar dat moet, ja, kan ook nog, je kan jezelf ook beïnvloeden. Maar juist de mensen die eerlijk durven te zeggen wat ze ervan vinden, die waren nog enthousiaster dan wij. Ja, dan moet het lukken. Ja, we kijken hoe dat loopt. Maar ja, hij is 14 dagen uit nu. En er loopt dus een trein. Dus ja, normaal is de mensen vragen om een album. En dat is natuurlijk het allermooiste nog. Als er nou nooit niks om gevraagd wordt, als je Facebook ziet of Twitter of... Ja, als daar geen album van komt er nooit geen album meer. Dus als het aan mij ligt wel. En we zien wel wat het brengt in de toekomst. Maar het belangrijkste is, we hebben het heel leuk samen. We telefoneren veel en we hebben het ook over andere dingen. En dat vind ik natuurlijk ook heel belangrijk. En ja, het nummer is natuurlijk, het matcht super. Dat merk ik ook aan de mensen. En ik ben natuurlijk levensliedzanger, zei je ook. Zij zingt niet zomaar met John de Wever als het niet mooi is. Want daar is Marianne de Wever wel te groot voor. Snap je wat ik bedoel? Maar als het dan ook nog klikt, weet je, als je het echt leuk hebt, je kan ook nog eens lachen. En je deelt succes met z'n tweeën. En ook natuurlijk de vervelende dingen. Ja, dat is gewoon echt heel fijn. En ik heb de leeftijd bereikt waarop ik niet denk van, nou, als ik dit doe, dan zou het misschien wel eens dat. En nee, ik zing wat ik wil en met wie ik dat wil. En dan moet het gewoon alleen nog maar leuk zijn. En niet meer stressen en niet meer denken van, als het maar dit. Alleen maar leuk. En dat hebben we oprecht, ja.